Rotary Club Venray zette afgelopen weekend verschillende mantelzorgers in het zonnetje. Een brunch was vanwege de coronacrisis niet mogelijk, maar de mantelzorgers werden op een andere manier toch verrast. Het zijn 150 pakketten. Die hebben wij gisteravond met 12 mensen van de Rotary ingepakt. Mooi op route gezet. We hebben 18 routes geformeerd, zodat vandaag 18 mensen van ons op pad zijn om tussen 10 en 12 de mantelzorgers te verrassen. Zoals ik gehoord heb, zijn er ongeveer 6000 mantelzorgers in Venray, waarvan ze niet allemaal geregistreerd zijn. Wij doen dat in samenwerking met Synthese Steunpunt Mantelzorg van de gemeente Venray. Die verzorgen de adressen. Wij hebben in samenwerking met hun een brief samengesteld en die naar de geregistreerde mantelzorgers gestuurd. Normaal komen er 150 mantelzorgers op de brunch. Dus wij dachten rond de 150 pakketten, dat zou mooi zijn. Toen die brieven uit zijn gegaan, waren er binnen 3 dagen meer dan 150 aanmeldingen. Zodat we hebben moeten zeggen stop, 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 want dit kunnen we allemaal anders niet behappen. Het is een van de wezenskenmerken van een Rotary om iets te willen betekenen voor je omgeving. We hebben een goede 40 leden en die zijn vanuit hun beroep en uit hun professie lid van de Rotary. Voegen daarmee eens naar de club en naar onze eigen leden toe. En daarnaast zeggen wij gewoon heel nadrukkelijk, wij willen niet zomaar een club zijn die bij elkaar zit. Wij willen dingen doen. Dat kan heel direct hier in Venray zijn. Dat kan ook verder weg zijn. We hebben ooit een keer een project in Marrakesh gedaan. Maar we hebben projecten hier in het Venrayse gehad. We hebben projecten direct in de omgeving gehad. Dat vinden wij gewoon als club leuk en nuttig om samen te doen. We hebben 2 bijzondere kinderen. Ze hebben beide een complexe vorm van autisme. Dus dat betekent dat wij 24/7 de zorg voor hen dragen. Dus alles doen wat voor andere kinderen bijvoorbeeld normaal is. Daar hebben we gewoon ondersteuning bij nodig. En dat gaat van zorg tot buitenspelen, tot activiteitjes binnen. Eigenlijk alles moet begeleid worden. Ja, wij dragen de zorg voor onze kinderen. En voor ons is dat eigenlijk heel normaal. Maar als je soms met andere gezinnen spreekt, dan merk je ook dat het eigenlijk niet zo normaal is wat je doet. Dus dit is wel een extra waardering. Normaal hebben wij een actie van de Rotary al 15 jaar. Organiseren wij rond 10 november, de dag van de mantelzorg, dat een brunch bij Anno 54. Maar zoals zoveel activiteiten in deze coronatijd kunnen we dat niet door laten gaan. En is het dan ook fijn om met andere mantelzorgers te praten? Ja, je merkt dat er heel een gelijkwaardige communicatie is. We zijn altijd wel een van de jongsten, maar het is ook wel leuk om met andere mantelzorgers te praten.